Ik ben Tim Gaal, ik ben de directeur-bestuurder van Poppenum Grenswerk in Venlo. Er is in Limburg gewoon ontzettend veel live talent en heel veel verschillende genres. En ja, dat zijn maar eens een keer goed uitleggen. Ja, dat is super belangrijk, want we hebben zoveel mooie muziek in Limburg. Maar wat ik heel tof vind is uit Venlo Janet Liv. Die heeft vorig jaar het Pintpop mogen openen. Venlo staat er gewoon op. In de week van de Limburgse popscene ook aandacht voor plekken waar muziek gemaakt kan worden. Zoals bij de Culturele Makkers in Heerlen. Een plek die net een half jaar open is. We zitten hieronder in de kelder. En in deze kelder gebeuren eigenlijk allerlei dingen. We hebben hier een studio, tegelijkertijd ook een repetitieruimte en een soort educatieplek. Waar we voor allerlei muzikale activiteiten kunnen doen. We werken hier samen met Schunk, de Vrije School, Grootjes. En de leerlingen van die plekken die komen naar ons en we maken samen opnames, we doen repetities leiden. Zeker, bandcoachen, dat bandcoachen. doen we ook. Ik kan mijn pak aan moeten trekken. Nou, hier gebeurt de magie natuurlijk. Het is wat leger dan we gewend zijn vanwege een lekkage. Maar ik denk dat we wel op tijd alles weer hebben opgebouwd voor de Popweek. Nou, wat ik heb gemerkt is vooral dat er hier in Heerlen de muzikale plekken waar je kon zijn voor wat dan ook, dat verdwijnt. Ja. En dat ik daar zelf wel behoefte aan had. In plaats van dat ik als ik een klein dingetje nodig heb of whatever, of ik moet er zijn, dan is dat vaak alleen maar online. En dan kun je het dus niet meteen op die plek of doen of halen of whatever. En dat is eigenlijk de motivatie voor ons om dit te beginnen. Om er eigenlijk weer een plek van te maken in Heerlen wat dus niet alleen muzikaal, maar ook dus cultureel weer wordt opgezet en ontwikkeld. Ja, hier doen we eigenlijk dus onderhoud aan instrumenten. Dus zowel basgitaren als gitaren, akoestische gitaren, ukuleles, noem het maar op. Van een kleine ingreep tot een poetsbeurt tot een grote onderhoudsbeurt. Ja, en daarvoor gebruiken we eigenlijk deze werkbank waar we dus ook met z'n tweeën kunnen werken. En zoals je ziet is het nu in gebruik met allerlei spullen overal. Iedereen die binnenkomt, of dat nou is voor snaren, of dat nou toevallig is, of dat nou studenten zijn, leerlingen of medemuzikanten, iedereen is dolenthousiast. En voor iedereen is er wel iets wilds eigenlijk. Zeker, ja. Alle facetten van de muziek, jazz, pop, rock, blues, country, alles komt voorbij. En daar hebben wij ook op geprogrammeerd bij ons. We hebben ervoor gezorgd dat alle stijlen voorbij komen. We beginnen met een popduo en we eindigen met keiharde jazz fusion. Ja. En dat allemaal in dezelfde week. Het gaat de hele week alle kanten op. Alle kanten op, ja. Maar dat is zo mooi eraan, denk ik. Ja, je bent ook welkom om te komen jammen op de vrijdag. Dus er wordt ook nog de mogelijkheid gesteld om mee te spelen. Ik ben Doekie en ik kom zelf uit de rap scene, man. Ik maak al bijna 2 decennia rapmuziek. Ja. Ik denk dat het optreden op zich, een platform om je live te presenteren, je live show te ontwikkelen, ontzettend belangrijk is voor een artiest. Ja, ik bedoel dat is een manier om je muziek over te brengen, juist in bijna de puurste vorm. Dus ja, super belangrijk is dat. Ja, Scare Baby Mac, man, Scare en Boos. Grind hard met mijn mannen voor een check. Kan je wel niet terug gaan komen voor je set. LOS, LOS, LOS. En de toolie go blast.